collega, programmamaker van Smachtwacht, Graaf van Medwerd en dichter, een nieuwe dichtbundel. Ja, dankjewel. Een nieuwe dichtbundel. Het werd wel weer eens tijd, vond ik zelf. En het werd vooral tijd om weer eens een ander soort bundel te maken. De afgelopen jaar heb ik vooral wat lichter werk gemaakt. Wat humoristischer werk. Wat sarcasme af en toe. Mm-hmm. En ik vond het nu weer tijd om weer eens een mooie, serieuze bundel te maken. Wat melancholischer, wat zwaarder, wat abstracter. Ja, en waarover gaan die dichten dan? De serieuze kant, maar... Dan gaan ze toch weer over de liefde natuurlijk. Maar ook over de liefde, hoe mooi deze net niet kan zijn. Leg uit, hoe mooi kan de liefde net niet zijn? De schoonheid zit soms ook heel vaak in de niet mooie dingen. Zoals de sterren zie je alleen 's nachts schijnen natuurlijk. En ik hou wel een beetje van de duistere kant van de liefde. In de mooie liefde schuilt altijd wel de traan. En in de traan schuilt altijd weer de mooie liefde of de herinnering of de nieuwe kansen. Dat vind ik een mooi thema. Wat mooi gezegd. Waar houdt u de inspiratie altijd vandaan bij het gedicht? Ja, uit mijn eigen leven natuurlijk. Hè? Natuurlijk zitten er herinneringen in. Het is nooit 1 op 1. Als ik iets over iemand wil schrijven, dan vertel ik hem dat wel rechtstreeks. In een bundel moet je toch wat algemener maken, dat het voor iedereen interessant is. Maar ook over dingen die je om je heen ziet, die je hoort. Huilende vrienden die je met een fles wijn voor je deur staan. En dat soort dingen. En nou is de Graaf van Medwerd een pseudoniem van Mark Spijkers. In hoeverre verschillen die twee personen? Mark Spijkers is over het algemeen een vrij rustige man. En de Graaf van Medwerd die mag nog wel eens met grote gebaren de boer op stelten zetten. Ja. Kunt u een voorbeeld echt even uit de dichtbundel doen? Ja, kan wel. Afgelopen woensdag is het gepresenteerd in uw eigen programma De Smachtwacht. Maar... Ja, dat is altijd handig. Ja. En hier ook nog een podium. Ja. Een kort gedichtje waar de bundel mee begint. Dat gaat over iemand die naar iemand anders verlangt. En zo erg dat het lijkt alsof die persoon er gewoon wel is. Stilte voedt mijn mond. Wat niet bekend, niet verstrikt. Weer, de nacht zal vallen als een lege kamer, waar niemand durft binnen te gaan. Ik voel je, zonder je aan te raken. Nou, heel erg mooi poëtisch. Ja, ik ben toch benieuwd naar nog echt een ander gedichtje. Dit is een leuke opening, maar... Het is een mooie teaser, is dit? Een mooie teaser. Jullie leggen me wat... ik dacht dat jullie het vuur bij de acteurs aan de schenen zouden leggen, maar ik ben aan de beurt. We staan meteen op scherp. Ja, deze vind ik zelf wel heel... dit gaat over mijzelf eigenlijk. Handen, hoe ze te snel uitstaken, terugtrokken voor ze teder werden. Woorden, hoe ze waren, giftig en luchtig tegelijk. Geur van lust en angst, stiltes wanneer ik had moeten blijven, geschreeuw als ik had moeten vluchten. Wachten op wat niet kwam, ik. Of verloren omdat ik het zelf niet vond. Waarheden, half uitgesproken, leugens, half verzwegen. Zachte momenten braken, ongeduld. Zoenen die naar niets smaakten, die verwonden, onrust. Maar nu, buig, schraap, raap, scherven. Ik van rafels en tekorten. Ik zonder schaamte, zonder berouw. Ik zonder wrok. Nou, fantastisch. Dank je. En mensen die na deze 2 gedichten interesse hebben in de dichtbundel, waar is die verkregen, Graaf van Medwerd? Ja, eigenlijk overal bij alle online boekhandels, alle niet-online boekhandels. En heeft u ook een eigen internetpagina? Op www.graafvanmedwerd.nl. Daar staat alle informatie verder. Nou, super. Dan bedankt voor de komst, Graaf. Ja, en een goede terugreis naar Medwerd. Ja, daar woon ik niet meer, maar ik kom er wel aan langs. Okay. Bedankt, Graaf van Medwerd, over de dichtbundel Het Zachte Niets. Yep. Dit is de Weekend Nieuws Show. Bij Jaap van der Laan. Techniek Kees Bakker.